Même pas en rêve. De volgende dag worden je dus hier een dreig toestellen met Xinhu. Nog een hand. Komende van de voetballer Alcor in Frankrijk. En daar zijn dus deze basis verantwoordelijk voor de opleiding van de militaire piloot op het transporttoestel. En er is zelfs in het kader van de Belgisch-Franse samenwerking is er nu ook onze Belgische transportpiloten krijgen een initiële vorming op dit toestel in Alcor. Voilà, c'est la couleur des Diables Rouges, hein, comme vous venez de le dire, Chris. L'équipe, finalement, la patrouille belge. Hein, la patrouille belge, aéronautique. Alors, il a pris de la hauteur, évidemment. C'est un ancien pilote de la actuellement sur Boeing 767 et McDonald's Douglas MD-11. On va voir la différence. Donc, de Dubrou, en professionnel de profession, il pilote un grand avion de transport et pendant les heures de loisir, il présente le Fokker Magister. Voilà, et on espère qu'il ne pilote pas ses avions de ligne de la même manière, sinon les passagers comme ça. Ils sont dégoûtés à lui, évidemment. Bon, fin de plaisanterie. C'était des exercices complètement différents. Basis Carmina in de Congo. Om daar uiteindelijk de opleiding te verzorgen, maar nu net in 1960 werd het in the Netherlands, comment expliquer un petit peu la sécurité ici? Wel, er zult waarschijnlijk wel zien, overal verspreid over de basis, meerdere brandweervoertuigen, ook ambulanciers, ambulances en zo verder, gebruikt worden. Al dit moet zelfs geoefend worden, dus vooraleer dat de meeting is, is er een brandoefening, is dus een catastrofeoefening gebeurd hier op de vliegbasis van Beverkom, zodat de mensen allemaal goed op elkaar zijn ingewerkt, ingestemd, afgestemd bedoel ik, om uiteindelijk in geval van nood toch de beste, optimale dienst te kunnen verlenen. Wij hopen natuurlijk dat het nooit niet gebeurt, maar in ieder geval, wij moeten altijd klaar voor staan. Voilà, Chris, préciser évidemment au niveau de la sécurité, on a décrit évidemment avec l'adjudant Christian donc, les différentes procédures, et ce que vous expliquez, je pense, si j'ai bien compris à l'instant, c'est qu'ils sont tout le temps en exercice, évidemment. Ils sont tout le temps en formation, tout le temps... Tout le temps, mais en plus, ce qu'ils ont fait avant de pouvoir commencer le meeting...
arrive, on va les amputer. Specialisten laten ombrengen om uiteindelijk zich te perfectioneren in de luchtacrobatie. En ik laat er hier gewoon van genieten. Normaal hebben we thuis waar we vliegen met een Edge 540. Een toestel dat iets sterker is, iets krachtiger en nog beter gebouwd voor luchtacrobatie dan deze extra 300. Die ze nu natuurlijk voor mensen hier in Europa vliegen. In ieder geval, ik laat u genieten van de capriolen en natuurlijk allemaal mooi gecontroleerde, soms voor mij moeilijk beschrijfbare capriolen zoals dit manoeuvre hier. Het is gewoon een tumbling over. Ik ken er zelfs geen naam voor. Dat zijn allemaal termen die mij denk ik minder goed in de oren klinken, weet ik. Nooit een echte passie heb uitgevoerd. Ik denk dat dat mérite évidemment. Beaucoup d'encouragement pour cette jeune pilote qui va prendre la porte au jeu, ça c'est le moins qu'on puisse dire. Opdracht, de verkenningsovervlucht van de twee tornado's. Chris, heb jij met heel veel decibels die tornado's veroorzaken? Ik heb geen idee wat dit wordt, maar dat zal toch wel 130 en meer.